Mijn pa en mijn huid die hebben al jaren oude auto's. Dus ik ben er wel mooi opgegroeid. Ik ben Marijke de Vos en dit is Wim de Vos en Lammert de Vos. Dan ben ik mijn huid en paken. En je bent een mooi draaien, een mooi project omgegaan. Ja, een Volkswagen T3 Transporter uit 84. Wat doe ik er voor werk? Ik ben autorestaurateur. Zie je al een paar keer bellen, dan is er weer een buskus, jongen. En wij erheen pakken. Dan weer bij Oerl West, wist je wat nog? Delft ben we Delft, dan bij een bus. Ik kwam bij de buskenner zei het paken heen. Nou, ik zei een keer maar vet, ik hier als jongen, zei ze. Maar toen een keer vonden we deze, die stond in Noord-Holland. Ja. Ja. En deze hebben we uiteindelijk van mij dan. Maar het weer een compleet karkas, ziet net een raam, niks meer in. Hij loopt! Mooi. Hoe mooi wie het om dit machine draaien te doen? Ja, fantastisch. Fantastisch. Gewoon mooi. Gewoon eerst het spul weer bij elkaar, een ziekje. Nou, motorke, Skoda, wie fut. Het voorruit, wederuit, dat meeste. De oorruitjes winnen er zo vier wel bij. Ze winnen er wel uit, maar ze winnen erbij. Ja. En we moesten een camperinterieur. Het is weer een busje. En dat hebben we maar zien draaien en hebben we dat wat kleer kregen. Marijke, Ja. maar je hebt veel gezegd in heel. Ja. En toen was ik verteld hoe je maken, want die park is dan echt bijzonder voor mij. Ja. Nou, mijn pa is wel mijn beste vriend. En ja, nou, Nee, toch? ja, dat weet ik nog wel. Ja, sorry. Ja, maar ik word even een beetje emotioneel. Ja. Ja, nee, dat weet ik ook. Die laatste gewoon even spannend. Het is nog Wat een steeds blik, hè? wat. Ik ben in ieder geval heel blij dat ik pakken en hij is ook mijn grote voorbeeld in heel veel dingen. En ja, ik ben gewoon heel blij met je. Dat is kwart. Ja, ik vond het helemaal net, maar het gebeurt niet. Dat is een beetje dom. Ja. Ja. Nou, dan vraag ik het even ooit. Ja. Hoe mooi is het dat je weer maar 2 keer als je zo ziet? Ja, dit is fantastisch. Dit is gewoon fantastisch. En Marijke en hoe ik een beetje emotioneel om word, dat is... Paken het laatst in principe een grote revisiebeurt, ik heb wel zeggen. Paken zijn motor is reviseerd. Paken het 4 omleidings kriegen en naar je hartklep. En een reparatie in Orta. Dus ja, we zijn super blij dat we dat paken en dat we er al in naar binnen zijn. Maar je had dus ik nou eens een hele spannende tijd beleefd, machinaal. Ja, dat vind je wel, ja. Dat vind je even anders, ja. Ja. Maar gelukkig, het is heel goed betaald. Het is, ja, toen winnen we maar de busjes winnen onderwijs. Ja, we winnen maar door het En we persoon van gingen Oestvoort. En mij die tijd draaien. Ja. En we winnen in Bad Bentheim. 5 uur niks te redden. Ja. En ik was nu de morgens wekker en ik kreeg gewoon maar geen lucht meer. Ik denk, er is gebeurd met pakken. Dus dan raak ik in het ziekenhuis in Enschede. Maar gelukkig, Ja. mijn motor is ook gereviseerd. Maar ja, het project is nou dien. Ja. Is de gearworking nooit dien? Nee. Nee, zeker niet. Nee. Nee, geld moet rollen. Dus een paar keer die helpt me nou mooi dat naaie Alfa Romeo project. En dan dukken we dat meestal nooit werkt in. En dan bij elk paken van, nou ja, is ik zin om te helpen. Dan komt paken er weer rond en dan ben we te ik ben bezig om die op het dik te krijgen. Ja, in principe kan je van zeggen, al die centjes worden in het ijzer Ja, besteed. ik heb heel veel rijdende blik. Ja. Nou ja. Nog een heel soort succes mooi na je project. Ja. Dankjewel. En dat er nog maar heel volle volgen mooien. Dat denk ik wel. Dat is best.